hij dicht of niet? Ik ben Wander van Dijk, ik ben drukker hier en ik zit met elkaar meer dan 30 jaar ben ik hier al bij NDC werkzaam. Nou, hij is dicht, dus we gaan de laatste pagina's erop zetten. De Leeuwardenkrant is dicht, zeggen wij dan. Ja, dat is heel verschillend. Hij is de eerste 3 nachten, of de laatste 3 nachten, al bij middagdienst. Ja, en dat is zo'n beetje. Er is dan een cyclus van 2 nachtdiensten, of 3 nachtdiensten achter elkaar. En dan heb je de week erop ook weer 3 nachtdiensten. Of je hebt de eerste 3, dus van zondag tot en met woensdag. Of van woensdag tot en met zaterdagmorgen. Expeditie. Kunnen we draaien? Oké. Ja, maar dat is te vet, joh. Rood brood bestaat er niet. Rood brood. Ja, dat is een berenhap. Een berenhap. Het is, een nachtdienst draaien is over het algemeen wel vrij zwaar. En hoe ouder dat je wordt, op een gegeven moment kan je dat wel merken. Dat je zegt van, je moet die dag ook niks plannen. Of je moet uit de nachtdienst wegkomen en zeggen van, ik ga dan naar de tandarts toe. Of ik ga dan dingen ondernemen. Maar je moet verder rustig aan doen. Ja, want je moet wel scherp wezen. Ja. Want voordat je weet, dan heb je 3.000, 4.000 kanten draaien de bak in. En dat kunnen we ook niet hebben natuurlijk. Kranten verpakken, hè? Voor de provincie. Dat is mijn werk. Ja, de folie die knapt wel eens. Dit ding het springt wel een keer in storing. Ja, dat moeten we dan herstellen. Hoe later dat het wordt in de nacht, ja, dan krijg ik soms wel dat probleem. Dat komt dat ik 2 jaar geleden een akkefietje heb gehad. Ik heb 4 bypassen gehad. En ze zagen ook suikerziekte. Ja, en dan nachtdiensten draaien, ja, dat is best wel zwaar. Ik ben 7:15 thuis, 7:30 lekker bed. En 11:30, 11:15 ben ik er al weer uit. Want dan wil het niet meer. Nou, en dan moet je er maar uit. Zo is het. Is het leuk werk? Ja, hartstikke leuk. Ik doe het al 34 jaar.